Ik woon onder de rook, dus ik weet het zelf. En er zijn mensen die nu tegen mij ook vertellen dat ze binnen blijven zitten. Nos Grandinan, in Boca Sami, maar ook in Wissemacena, blijven binnen. Okay. Het moet een oorzaak hebben, als het nu meer stinkt dan in het verleden. Ja, het komt uit de schoorstenen van de raffinaderij en wat erin gaat moet er ook uitkomen. En een van de dingen die wij constateren, wij zijn als SMOK al 15 jaar bezig, al hebben we experts, deskundigen op de achtergrond. De schepen die nu aanmeren op Curaçao bevatten de meest vieze olie die hier ooit is aangemeerd. Daar lijkt het althans op. En die komt uit Venezuela. De hoeveelheid zwavel, vanadium, zware metalen, is groter dan ooit. En dat is de oorzaak. We zien aan de metingen van de overheid zelf dat de hoeveelheid zwaveldioxide inmiddels is gestegen tot 100, 500 tot 1000 in de lucht. In de afgelopen periode? Afgelopen week. Ja? Afgelopen week. De vergunning geeft bijvoorbeeld op jaarbasis 80 aan. Nou ja, we weten uit 2013 dat het 150 was. In 2014 was het 170. Dit jaar wordt het erger. We zien het aan de metingen dat er veel meer zwaveldioxide in de lucht zit. Veel meer fijnstof. Kan maar één oorzaak hebben. Ze hebben andere brandstof. Okay. Zit er nog meer in de lucht? Heel veel vanadium. Ik ben voor de afgelopen periode in Nederland geweest met de TNO-experts gesproken. Die hebben de groene substantie onderzocht. Iedereen weet zich nog te herinneren dat Asjes en Whiteman, minister Whiteman, in de wijk zijn wezen kijken voor de groene aanslag op de huizen. Dat zou onderzocht worden. Nou, het is door een particulier onderzocht. Daar zat zoveel vanadium in. Daar schrok zelfs TNO van. Het rapport, hoe staat het dan? Het rapport heeft minister Whiteman toen van zijn eigen afdeling GMN ontvangen. Heeft hij vorig jaar juli gezegd dat moet verder onderzocht worden door de GGD Amsterdam. We zijn nu 3/4 jaar verder. We hebben minister Whiteman gevraagd waar het rapport blijft. We krijgen geen antwoord. We zijn naar de bron gegaan. We zijn naar GGD Amsterdam gegaan. Gevraagd wanneer het rapport uitkomt. Wat schetst onze verbazing? GGD Amsterdam is niet betrokken bij enig onderzoek aan groene substantie op Curaçao. Dus of minister Whiteman liegt of hij heeft een verkeerde instelling in zijn hoofd. De gevolgen voor de volksgezondheid? Heel ernstig. Hart- en vaatziekten, hartaanval, longkanker, ontwikkelingen van de longen bij deze hoeveelheden gegarandeerd. Het is ongelooflijk zeg. Dus de mensen die zeggen ik blijf binnen doen daar heel verstandig aan. En overheid alsjeblieft, ga eens een keer wat voor de mensen onder de rook doen. Want dit is niet meer vol te houden. Ze stikken letterlijk.